Yes, ik heb eindelijk de onderdelen binnen. Zo, ik heb de nieuwe extra heavy duty veren binnen. Dus als je tijd hebt, dan moet je het gewoon doen, hè? Het regent heel erg, dus de buurman zegt, ja, lekker weertje ervoor. Ik zeg, nee, ik heb er nu tijd voor, dus moet je het gewoon doen. Even kijken, ik zet hem even onder die andere. Moet je met een schroevendraaier moet je hier zo'n klein clipje loshalen. Zo. Blijf, niet op mijn kop vallen. Dat is allemaal zo Russisch verpakt, jongen. Heavy duty. Oh my god. Dus ik moet toch de... Kijk, deze heeft niet zo'n clipsysteuntje daarachterop. Dus dan moet ik toch even de hele bout eruit draaien. Ja, nou heb ik hem erop zitten. Maar het blijkt een links en een rechts te hebben. Daar had ik niet naar gekeken. Nou, het blijkt toch geen links en rechts te hebben. Je moet hier deze gewoon een halve slag draaien. Denk ik. Zo. Hopen dat ik het nou niet gemolten heb. En dan moet hij daar. Hey, het blokje valt eruit. En dan houdt hij nog tegen. Maar ja, dat dacht ik de vorige keer ook. Krijg ik hem zeker niet meer dicht. Nee hoor. Oh, heerlijk. Nou, andere kant. En dan zou dit blokje zo meteen zomaar eens finito kunnen zijn. Dat is wel lekker. Nu moet het blokje nog even aan deze kant. God. Zo, dat was dus echt de allerlaatste keer dat hij dat kon. Net te vroeg ermee gekapt. Helemaal opgekeerd. Godverdomme. Lekker dan. Ik moest nog even wachten, ding. Ik moet nog even de andere kant fixen. Hier zat dat ooit. Dat is helemaal naar de galemiezen. Nou, dan weet ik ook niet hoe ik mijn hoedenplank erop kan maken. Nou, oké. Van de ene fix komt de ander, hè? Ah, wel irritant. Dan maar op kracht. Niet laten kisten. Die weg. Als een Afrikaanse vrouw. De nieuwe. Hoppa, nieuwe. Oh, Jesus. Dat is echt te hoog. Kijk, die moet indeuken. Ja. Kan ik hem zelf vasthouden? Nee. Oké. Oh. Kijken of het andersom makkelijker gaat. Fuck. Zat er bijna in. Man, ik til bijna mijn schouder eruit. Kijk, ik moet hem dus hier indraaien. Daar. Maar kijk. Dus hoger, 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 hoger. Is dat zwaar? Iets hoger. Oké, laat eens voorzichtig los. Nou, hij doet het. Kijk, weet je wat hier gebeurde? Kijk dan. Want daar, want daar steunt heel tijd dat houten blokje op. Dus ik deed het nog 1 keer. Nu is het helemaal kapot. Ja. Dat maar mee naar binnen, Jan.
maar hij doet het hè. Kijk, hij blijft staan. Ik moet zo. Oh, met de handjes los. Nou, kijk nou eens. Second fix. Zo. De volgende fix wordt de benzinepomp vervangen. Vind ik een beetje spannend. Benzine werken en zo.